Ja. Ja. De deurbel. En ja hoor, het kon niet uitblijven. De slimme deurbel. Wij vinden het hartstikke leuk, maar we beginnen ons wel steeds door te voelen. Omringd door zoveel slimme apparaten. Die slimme deurbel trouwens, die weet bijvoorbeeld precies waar je toe bent aan rust. Die zegt gewoon op en tegen een zoek. Nee, ze hebben geen tijd. Probeer het morgen om 6:15 nog eens. Maar wel op tijd komen hoor. Nou ja, en dan heb je hem, de deurbel. Nog niet een keer horen gaan tegen rijovergoeders en andere diesels. Die durven nooit meer terug te komen. Hij kan, ja, die bel heeft een zware malle stem. Dat maakt ook iets meer indruk. Oh, keihard schreeuwen, die bel. Super slim dus. En laatst ook een pakje schreeuwen van een mogelijke kop. Maar dat kan ook zijn. Hé, ze zijn zo warmer. Ik ben zo hard. Zo kun je toch niet smeren? Jezus, niet zo dik, Frisa. Zo ben ik veel snel op. Stommeling, sukkel, idioot. Nee, slimme boter doet het nooit weer. Maar het leuke is, hij mag als slim zijn, die boter. Wij zijn veel sterker. Dus we hebben hem in zijn geheel in de groeiend hete koekenpan schreeuwen die je laten smelten. Ze hebben geen gevoel. Ja, zullen we het hele boek even pakken?